Over de literaire kwaliteiten van Hendrik Conscience's Leeuw van Vlaanderen uit 1838 zijn de meningen tegenwoordig verdeeld. Maar niet te ontkennen valt dat Conscience's roman uitgroeide tot een nationale mythe die tot vandaag op de Vlaamse gemeenschap haar stempel drukt. Met 11 juli, dag van de Slag der Gulden Sporen, als Vlaamse feestdag en de klauwende leeuw als vlag. Op weergaloze, maar historisch niet onproblematische wijze wist Conscience in een hoofdzaak sociale strijd om te duiden tot een nationale strijd, waarin het Vlaamse volk, adel en burgers eendrachtig streden tegen een vreemde overheerser en zijn handlangers in Vlaanderen zelf. Zoals in deze scène, waarin de Franse koningin Johanna van Valois, de kwade genius in de roman, en haar man Philips de Schone de stad Brugge bezoeken, waar op dat ogenblik de leliaards, de partijgangers van de Franse koning, zeg maar de slechte Vlamingen, de dienst uitmaken. Tegen de wil van de ambachtslieden en de edelen die hun gevangen graaf gewijde trouw zijn gebleven en stilzwijgend de koninklijke stoet op de grote markt opwachten. Zodra de stoet bij de markt kwam, brachten de twee faamengelen die op de voetzuilen stonden hunne bazuinen aan de mond en zonden de welkomstgroet weer galmend over de plaats. Hierop hieven de heren van de magistraat met weinig andere leliaards ook aan met roep: Frankrijk! Frankrijk! Leve de koning! Leve de koningin! De trotse Johanna ontvlamde in innige razernij wanneer zij geen enkele stem uit het volk of de ambachten hoorde opgaan. Al de burgeren bleven bewegingloos staan, zonder een bewijs van eerbied of vreugde te geven. De toornige koningin verkropte haar spijt voor dit ogenblik en liet slechts op haar gelaat het diepe misnoegen dat zij gevoelde blijken. Een weinig terzijde van de troon bevond zich een hoop edelvrouwen, alle gezeten op de fraaiste hakkenijen die men beschouwen mocht. Om de koningin Johanna heerlijk te ontvangen, hadden zij zich zo kostbaar met juwelen en schatten behangen en bedekt, dat het schemerend oog de glans harer kledij niet verdragen kon. Mechtild, de schone jonge dochter van de leeuw van Vlaanderen, stond vooraan en viel de eerste onder het gezicht der koningin. Haar kledij bestond uit de volgende stukken: een lange puntige hoed van gele zijde, op zijn gehele lengte met rood fluwelen linten overvlochten, zwaaide met losse zwier boven haar hoofd. Onderuit dit hulsel viel een doek van het fijnste lijnwaad, langs haar wangen, over haar hals en schouders, tot bij het midden van de rug. Boven uit de top der kap, aan een gouden knoop, hing een doorschijnende sluier, in de welke 1000 gulden en zilveren stipjes gevrocht waren, en die op de rug der hakkenij volgens de bewegingen der jonkvrouw heen en weder wapperde. Haar bovenkleed was op de borst open en liet een keurslijf van lazuur fluweel met zijn zilveren snoeren zien. Het daalde slechts tot aan de knieën en was van het kostelijkste gouden laken. Onderuit die bovenkolder kwam een groen satijnen samaar die zo lang was dat de vouwen langs de zijde der hakkenij neerhingen en meermalen de aarde raakten. Aardig was de weerglans van dit rijke kleedsel, want bij alle bewegingen veranderde het van toon en kleur. Dan scheen het door de zon verlicht als het fijnste goud met gele glans te blinken. Dan weder werd het groen, dan weder blauw.
Op de borst der jonge edelvrouw, waar de twee einden van een kostelijk perelsnoer zich verenigden, blonk in de plaat van geslagen goud, op de welke de zwarte leeuw van Vlaanderen kunstiglijk in gitsteen was gesneden. Een gordel, ook met gouden schelpjes bedekt, en waaraan zijde en zilveren freniën hingen, neep haar de middel met een slot van twee robijnen vast. De hakkenij die deze prachtige jonkvrouw voerde, was ook op heel haar tuig met gulden en zilveren plaatjes en waggelende ekeltjes versierd. En voeg daar nu bij de reeds gekende schoonheid der gelaatstrekken en de zwierigheid der tengere leden van het meisje, en men vormde zich een denkbeeld over de bevalligheid die haar dan omringde. Waarlijk. Zij geleek een nog dier ongeschapene wezens, welke alle volmaaktheden in zich verenigen en gelijk de vermetele dichters soms eene vrouw durven dromen om in hun opgetogene ziel te liefkozen en te beminnen. Even zo kostelijk en zo prachtig waren de andere bijzijnde vrouwen in verschillende stoffen en kleuren gekleed. De koningin van Navarre kwam met de ganse stoet op een prille tred aangereden en wendde de ogen met spijtige nieuwsgierigheid naar deze vrouwen, die zozeer bij het zonlicht glinsterden. Wanneer zij tot op een zekere afstand genaderd was, kwamen de edelvrouwen statiglijk tot bij haar gereden en verwelkomden hun nieuwe vorsten met veel hoofse spreuken. Enige macht telt, zweeg. En bezag Johanna met een stuur gelaat. Het was haar niet mogelijk die vrouw te eren welke haar vader in een kerker had doen werpen. Het misnoegen was op haar wezenstrekken zichtbaar. En Johanna bedroog er zich dan ook niet over. Zij wierp haar trotse blik in de ogen van Machteld en wilde het meisje voor haar scherp gezicht doen bukken. Maar zij vergiste zich, want de jonkvrouw liet haar oogleden niet zakken en staarde met fierheid op de grammoedige koningin. Deze, alreeds om de ongewone pracht der edelvrouwen verstoord, kon zich niet langer bedwingen. Met een zichtbare spijt draaide zij haar hakkenij om en riep, terwijl ze nog eenmaal het hoofd tot de vrouwen keerde: "Ziet, mijn heren, ik meende alleen de koninginnen te zijn in Frankrijk. Maar mij dunkt dat die van Vlaanderen die in onze gevangenissen liggen al te gader prinsen zijn, want ik hunne vrouwen al hier gekleed zie als koninginnen en prinsessen."